Hey, vooruit! In 2013 kwam hij bij mij op een plaats. Wij gingen druk met het verwijzen van de kei. Goh, wat is die met druk? Nou, we moeten eerst de kei verwijzen, want die kei die moet van de ene kant van de dorp naar de andere kant van de dorp. En dat is een heel probleem altijd. Hoezo? Nou ja, er staan eigen huizen nou en tuintjes en dan moet ze net in. Doe maar. Hey, ja, vooruit! Hey, hey! Hoe is het met jou? Oh, het is wel knap, ja. Wel knap? Het is elke dag beter. Ja, hè, want joh, hebben we wel wat aan? Ja, nou ja, een ongemakje, die kon op mij staan. Op jouw steen? Ja, en toen ging ik een steek in een ribben. Nee. En toen kreeg ik vocht, waar mijn hart, dat weer wat lek. En toen kreeg ik de volle vocht in het hartzakje en toen pompt het hart niet meer vol genoeg. Nou, en nou, ja, nou, toen moest ik opereerd worden. En na een week moest ik weer naar Hoesta. Ja. En nu ben ik hier weer. Maar hoe lang is dat nou, Lien? Het is 22 of 21 februari, dus toen ben ik weer naar Hoesta gegaan. Maar je bent er nog net aan het werk? Ja, kjellenbrannen. Oh, dat wel? Kjellenbrannen en als er een kookje had, dan denk ik daarom. En nou ja, het wel, dan look ik de kjeltjes er ook wel aan. Ja. Maar echt het melken en zo dat... Nee, ik kan gewoon koolmelken. Als het even zo uitkomt, dan kan ik wel even een koolhut melken. Dat is wel makkelijk, hè? Dat er niet in de stand-by is om even een kool te melken wat er wat oors is. Ja, dus af en toe dan toch je nog wel even stiekem wat... Ja, nou stiekem. Oh. Ik ben de hele dag aan het werk. Maar mij dat van de dokter wel? Nou, weet ik niet. De dokter zei, je krijgt een pil. Ik krijg nergens pil voor. Oh. Daar zei ik, moet ik weer auto rijden, nou dan mag ik op strand varen. Ja. Nou, ik mag fietsen. Oh ja? Oh. Ja, nou het gaat best, hè? Ja, zeker. Tja, ik ben haast op één. Nou, maar wat rustig man, hè, want dat is net zo breed. We gaan niet meer door het dorp. Nee? Nee, want het land dat broek ik niet meer af. Ik heb het nog wel, maar dat verhier ik. Ik heb oorlogen gekocht, hier vlakbij. Oh. Aan de andere kant van die plaats daar. Ja, dat scheelt een prot... Ja, dat hangt het allermooiste uit het toon of verste. Dat we kunnen van het ene stuk naar het andere stuk verwijzen. Ja. Dan hoeven we niet meer door het dorp. Nou. Maar dat is ik wel handig, want dan hoeven die mensen net altijd meer te crimineren. Ik moet eerst even snelheid hebben, hè? Ja, oeps. En als je nog wollet bent. Nou. Bella Mariska. Ja, deze ben ik net beleerd, ja. Deze die fretten de bosken wat op in de jest. Kijk, zit wat langer in. En dan krijg je mooi vlak laan. Dan hoor je net mee. Ella is 16, Mariska, die zwarte, die is 18 hier. Zo. Ja. En ze zijn dag en nacht, ze binnen winters en simmers en dag en nacht altijd een boeken.
Dames aantreden. Je bent ik geboren. Ja. Altijd, ja, nou ja. Dat deed je goed. Ik ben net trouwd of zo, nee. Nee, ik ben vrijgezel, maar ja, ik heb niks aan druk met mijn fijn, hoor. Ja, maar dan ben je daar genoeg boeren die dan... Nou ja, misschien wel. Maar ja, ik vind zelf het hartstikke mooi. Om het zelf uit te regelen en te doen. Dus je hier net een man nedig erbij? Nee, hem zou je altijd ze kunnen zelf wel redden. Hoe oud is Nienke nou? 74. Je viel je dan nog wel weer fit genoeg om terug te gaan? Nou ja, waarom moet ik nog ophouden? De mensen zeggen dat ik ophouden, maar nee, dat moet ik niet. Wat mag ik dan? Ik vind die kei wel leuk. Ik vind het hartstikke mooi, ja. En zolang je wat enthousiast blijft, dan valt dat wel een beetje mooi, hè? Ja. En dan hollen er maar goed bij blijft. Als de hollen minder wordt, dan wordt het minder.